Oh, het zit er helemaal onder. Oh, maar staat toch niet klein krijgen? Tadaa! Zal jij er altijd wat te volgen? Je doet eens van, heb je er net, dan heb je ook een boekje. En Ildau, hier stuur je het zonder pamper naar squallen west. En wie dat super hier? Super zei juf, hè? Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het is echt bar en boos waar. Blech. Dus wie zijn nu nog even een lekkere latte karamel, Jara en ik. En we hier nog een leuk klusje voor jou, Jara, hè? Want Ildo is natuurlijk hier die west en die mag nog even trakteren op squallen. En ik heb even een tractaties, meidjes. Zien we dit van de bandjes in de rollen? Een mini-kleurboekje, een koekje. De bestiften en nog wat versiersels. Ja. Toch? Ja. En van de juffen hier we dan een mok maar van die chocolade staafjes. Dan is de melk, warme melk in en een kist zo roeren en dan wordt het koeienmelk. Warme koeienmelk. Maar Lois en Jaren ben eerst nog even aan het blaasstiftje. Is dat een wet? Een blaasstiftje. Ontekenen met de blaasstift. Ja, ontknutsen met de blaasstift. Oké, je hebt er nooit. Oh, ja. Oké, ik ben heel benieuwd. Oeh, wauw. Jasmine. Heel mooi. En welke maak je toe? Sneeuwwitje. Sneeuwwitje. Cool. Tante, wat tante deze schotjes roze maakt. Ja, zal ik dat eens even? Dan Doe dat net zo goed. Oh, ik zit in het goed, nee. Zou wat Lois? Wat denkst? Nou, en Ildo leidt nog even op bedje. En zaken zullen elk moment wel thuiskomen. En ja, zoals denken, het Rijnte komt er voort wat thuis uit squallen. Maar zaken kinderen gaat hier gewoon nog even voetballen. En deze kwaliteit en komt er dan pas thuis. Dus die zal wel sompen wezen. Nou ja, in ieder geval, Jaren en ik zullen dus samen bezig met de tractages. Nou, al van die leuke lietse boekjes, kwartleertjes, stickertje bedrukken laten. Maar Ildo haar namen erop. Hoera, Ildo 3 jaar. En ik hier eigenlijk even een eer doen, maar dan had ik ze net een dag om dat te vregen om dat te verhoren. Dus maakt ze er een leuke knutselmiddag van. Samen wie ik wil lekker even om de knutseltafel. Ik zou zeggen via net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bye bye. Oh, het is Lois, hoe er worden. Ik ben heel nieuwsgierig. Wauw! Wat mooi! Super cool. Ja, dat snap ik. Wil je er nog wel een papier? Als de tante nog wel meer wit papier achter? Oh ja, dat is al je nog, denk ik. Oh ja. En dan ben ik nog meer figuurtjes, hè? Jara, die latte. Kom ik aan de andere kant van Lois zitten. Deze Welke hast er? Tante, die zou me helpen? Ik ga er niet uit. Dit is wel een hele grutten, Lois, hé. Wat voor joekel grutten uitzocht. iemand lekker. Nee, misschien is die er wel in drukken. Probeer je dat eens even. Dan is dat wel lukt. Heel voorzichtig. Zo, pak ze niet op en dan doe ik ze eruit. Oké. Zo, dat is Jen. Hier is het al in. Kist toch wel. Ik zeg mooi dat het kleur is. Oké. Lois zegt ja dat het kleur is. Ja, dat is de eigen tegen ja, dat het kleur is. Ja, dat doet de eigen tegen dat kleren. Het kan nog een kwartier door, je maar wat ze net in sleep vallen, hé. Hey, wie een week helemaal... Hey Lois, wie een week helemaal wie het Rijn bij squallen? Ja. Oepsie. Nee. Ik zie net, ja? We staan wel in te met Jaren blazen. Dan was het misschien wel een beetje pruttig, denk je net? Ja, ik kan Jaren bedoelen. Doe de sterkers en de rondjes, maar doe je de Ik prinses. denk dat hij bijna kleurt. Oh, weet maar weer. Weet maar weer. Maar lang net. Nog lang, nog net, nog lang, nog net. Slipstel Jaren? Slipt zo? Oh, ik heb wel een snurkje. Ik heb er wel iets snurkje, hè? Ja. Jaren. Nou, zullen we die sterren draaien en nu drukken? Oh, dus je moet wel in dan met de ster. Ja, en de stepjes, Jaren, hè? Ja, dat zei. Jongen, dit is wel een hele grote jaar, Lois, ja? Ik denk dat je hem ook weer bent. Dat klopt. Dus doe met die proces, doe ik die proces, oké? Oké. Hoe is een beetje aan elkaar? Net een minstjaar. Dat is wel een beetje moeilijk, hè? Jaren, dat gaat best. Heel goed, Lois. Een beetje heger horen. Dat wel heel goed. Een beetje heger. Zit door het jaar hek. Oh, het zit er helemaal onder. Oh, maar is dat nog niet klein krijgen?
Door Hamma, de bovenkant van haar. Door Lois mooi de rok. Oh, nee, toch maar net zoek. Net waar. Ik zoek net waar ja, die weer. Nope. Zo moet verschoot, ja. Hey, zo. Slaat het dat? Ja. Ja, als het heel heeg was, dan krijg je komt ze heel mooi die spettels. Zie je? Ja. Dat is van Adair. Ja, maar kom op. Heel mooi. Nou, ik denk dat het wel is. BMX'en benijden, jongens. Ja. Zullen we eens even shit. Oké. Wees de kleer van Lois mee. 3, 2, 1. Wow! Ik vind dit echt wel cool. Dat, Ja, dit lijkt het wel goed. Hey, zullen we hierop scrollen? Vaart mem van Lois en Jara. Is dat leuk? Zullen we dat doen? Dan droeg je me even. En dan gaan we nou aanstaan bezig met de tractaties. Kun je dus wel even helpen, toch? Kun je ook wel helpen? Ja. Deze moet ook al, ja. Die doet prima. En wat ik nog een boekje in, hè? Maar is ik nog een boekje. En dan als laatste de sticker. Misschien kun je Jara de stickertjes bij. We hebben roze. Hier is nog een roos. Voor. Een boekje en een koekje. En dan 2 kleurtjes. 1, 2, 3. Tada! Gaat Lois op pad, leertjes? Een boekje en een koekje. En dan wil ik en een snoepje. Een snoepje. Oh joh, ik doe het sneller dan die tractaties van zaken doen. Dat dacht ik van, het is examen kleer, maar dat voelt wat al. Tante. Ga ze hem kleren? Check die Mag nog even een sticker op? even. Ik wil met een sticker. Ja. Ja? Ja, hier. Het is zo lekker. Toppie. Zie je jongens, Lois, wat lekker hier maken. Ik wil een mooie meidje. Tada. Dat is steeds wat sneller. Ja, ik ga wel handig eten, ja? Tante, maak ik zo'n koekje. Ja. Zo. Is het dan mij hier achter? Sextje, maar ik wil 2 extra, want er zit altijd in. Wees me nooit aan, er krijg een meebandje aan of zo. Of wie in gaat stikken, of wie in valt, of zo. Zal je even altijd wat te volgen. Doe things van, dan hebben jullie net, dan hebben jullie ook een boekje. Nee. Potleertjes. Zo goed zien, oh, we hebben... Kijk, dit zit er net in. Nou, dat nog wel. Ik is misschien wel lastig, dat denk ik wel namelijk. Even voor degene die deze krijgt, sorry. Sorry alvast. Sorry alvast. Oké, ik pak Als hij het. zonder dit had, dan wist ze alvast. Maar Waar ja, ze we die- speelt het is. Ik ga het Oh, ik kan natuurlijk... Wat zeg ik? Oh, ik kan echt natuurlijk de plak, jongen. Maar goed, Oh, wat zaken... emotioneel is. Zaken is trouwens de boadje. Wat ik moet denken dat hij nog steeds in de Rijn zit. Hier is bij de squallen en bij de opvangen erom Ja, dat boadje. doet echt een Ze wil echt sneu zijn. Hallo. Hallo. Het is de laatste, jongens. Samen kleren. Gaat ze flatsen. Koekje erbij. Hebben we nog wel Dit is het laatste boekje. Alle boekjes ben op. De tante had mijn jaren al gepraat. De volgende keer dat tante bij de action komt, dan neem ik de boekjes mee. Ik krijg stoeien een jaar in. Tante had nog net genoeg. Zullen we dat al praten? En de hoe is graag hier mij? Nee. De dino? De frozen? Nee. De... Bij. Maar de bij. De bij. En jaren wil in je... Nee, cactus. Maar de cactus. De cactus en de bij. Ik ga het opslaan. Gaan we doen. Ik begin het zien volgende week man je. Oh, daar zet ik al druk achter. Ja. Oh, chips. Ik ben de pomponsjes voor je. We hebben ook het eigenlijk met wauw, een stomme Lois. lepeltje. Super mooi. Zoekje keer op. Zo, dit is er weer. Nou joh, mama is even shit. Dat is klaar. En dan pak ik aan nog even die van de juffrouw. Tadaa! Nou jongens, Ildo in de echo. En we zijn inmiddels dwaande mij. Dat is van de meesters en de juffrouw. Juffrouw Stol en de geen meester, hè? Nee. Hey, en Ildo. Hier stuur je het zonder pamper naar Squallen West. En wie dat super hier? Super, zei juf, hè? Ja, Ildo werd grote meid. Ze is ook op 3 hier. Dus ja, dan wordt het echt wel tiert. Wacht waar. Nou, tada! Nou,
ik ben tevreden. En de bandjes die watje nog mooi met alle cadeautjes dat Ildo op een jitje kregen had. Ja, dingen lekker in het chillen, hè, Jaren? Wil je ook het wel. Dus simpele tractatie, echt net super duur. Ja, ik vond het ideaal, hè, Jaren? Je samen kleren, dus ik ben tevreden. Ja, dit kind mooi mij naar je squallen van Ildo haar treden vierde. Hey, wij zo'n zitten. Vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via het net de chill app te downloaden voor die tablet of telefoon. En een nieuwe chitsvlog. Hey hoi. Wat zijn je? En een nieuwe chitsvlog. Hey hoi. Hey hoi, doei!